dat kan zien. Gergooi je plat, plat, het kans het jaar niet hier. De hele stad, door hier het drummer woont. En in ons plat, dat klinkt dat lekker rond. Gergooi je plat. Oh, mijn favoriete Limburgse schrijver is natuurlijk in de Kerkreutscher, door Frans Hazelier. Dat alles anders moet. Zijn lui die praten veel te veel, we vubbelden over God. Zijn lui die willen leven en die sterven voor zichzelf. Zijn lui die willen vechten en die vechten voor de helft. Iedereen is anders. Langs in de school. Ja, ja, iedereen is anders. Waar dat niet zo dan, waar de wereld door. Dan waar de wereld door. Die dat niet door. Zijn lui die sparen in de pot voor een later bestaan. Zijn lui met een broene arm en die doen het meestal slecht. Zijn lui die mogen komen en die moeten later weg. Iedereen is angers. Angers in de school. Ja, ja, iedereen is angers. Waar dat niet zo dan, waar de wereld doet, dan waar de wereld. Ja, ja, ja. Iedereen is angers. Angers in de school. Ja, ja, iedereen is angers. Waar dat niet zo dan, waar de wereld dood. Dan waar de wereld dood. Hekskes denken. De hekskes woer weer in denken. Zijn oog de hekskes woer weer in doen. Iedereen moet drin kennen passen. Tegen wil en zonder dank. Kikste over dat randje her, naar wat boete dat hekske besteedt. Probeerste dat andere hekske eens. Misschien met gaat angst, verborgen onder gaat bravoer. Dan vulst de oog wie's de verangers van binnen in die kerk. De hekskes woever in denken, zijn oog de hekskes wo de lui de ger in willen doen. Iedereen heeft zijn mening, verdig, altijd, wie dan ook. Geloven in die eigen, moest het toch echt maar zelf blijven doen. Het schönste boek voor mij, dat is de familie Dengeskirche van Hans Keulen. Het is al jet ouder, goed 70er jaren zo jet. Maar de sport is geweldig, de geschichten zijn klasse, de figuren die erin zitten, die zijn je wel schön. Je moet het lezen en het leeft. Dat is het schönste boek voor mij. Mijn moeder sprak. De sprak die vlammend wie het leven en duks warm roest wie stelle reen. Ze is door ik modder oos je jeven, wat dankbaar duks ik nog voor ben. En in die spraak den ik nu lezen, de woord zo zierlich en je zaad. Die spraak loopt diep in modders wezen, zo wie een plauw in heure aad. De woord waar in het liedje vangen, dat boven kerkrok kleur te loet. Waar warm der klank is blijven hangen, van modders stem wie ik ze hoed. Drum los ons die spraak ook nooit verschließen, denn dan war alles für de kats. Die spraak, ze zou immer bieten,
wie een splinter aan die hats. En luister jeer naar modders klanken, naar jeder woord dat nooit vermuid, behoud die spraak in dien je danken, zo wie een blom die nooit verbluit. Met de vraag Limburgs als schoolvak vang ik, nee, einfach, weil wir zu veel schön Dialekte haben, die wir moeten koesteren. En du kennst an de spraak hören, wo der Mensch vandaan komt in Limburg. Maar wir moeten wel al die Dialekte op school, daar wo de kinder wohnen en wo ze op school zitten, da moet wel jetzt meer Aandacht aan je geven werden, want dat zou schön zijn. Gelch hoi je blad, zo blad wie blad kan zien. Gelch hoi je blad, blad het ganse jaar niet vrije. Den ere stad, door hier het drummerom. En in ons blad, dat klinkt dat lekker rond. Gelch hoi je blad. Moeder Maaswoor koort. Hoogwater van Valkenberg, pis in Venlo. En Rutte komt naar Limburg. Want Rutte, onze minister-president, hou Limburg aangemerkt als rampgebied. Ik hou de indruk dat dat niet de eerste keer wordt dat ze vanuit Den Haag Limburg aanmerken als rampgebied. Daar hebben ze door in Den Haag geen water bij ons voor nodig. En daar komen Rutte, opgestreupte hemdsmoeën, bloed de onderarm door stingen. Dat moest daadkracht moest dat uitstralen, daadkracht. Maar het stonk naar demissionair. Opgerolde moeën, daar komen Rutte, hij komt wel even naar Limburg toe. Opgerolde moeën, dat houden we geleerd van Jesse Klaver. Jesse houdt het weer van Obama geleerd. Daar sting Rutte, daar stingen. En Hugo de Jonge komt niet met naar het rampgebied. Hij wordt bang dat zijn schoonheid wordt. Maar ja, van de andere kant, wat moest ze met een druppel leren als het water stijgt? Laat voor eerlijk zijn. En het water wordt nog niet zijn hoogste punt. Het wordt nog niet Venlo voorbij of Facebook begon al grappen te maken. Grappen zijn prima, zeker. Humor hebben we met z'n allen nodig om te relativeren, absoluut. Maar timing is ook zo get. Timing. Doe Chris geen glimlach op het gezicht van een mevrouw die tot aan de knieën in het water staat kiekend naar haar nieuwe keuken. Die Chris geen aan het lachen, het is timen. Doe kinds niet zeggen als de Challenger ontploft, oh wat leuk, de astronauten zien nu aan sterren. Dat is te vreug, dat kent ze niet, maar timen is alles. Doe kinds niet als gynaecoloog op het moment dat ze de snede max bij de keizersnee zeggen, ik zou hem Jaap noemen. Dat is iets te vreug. Timen. Doe kinds niet als Max Tailleur op het moment net na de bevrijding onder arbeid mag vrij doorlopen en dan zeggen, Sam en Moos lopen door de kalverstraat. Dat is te vreug. Van de andere kant is het ook te laat als ze nu, 2300 jaar na de Punische Oorlog, een grap bedenkt die geit als een Romein en een Carthager komen Hannibal tegen in een kroeg. Dan is het te laat. Rijkelijk te laat. En ik denk dat we sowieso te laat zijn met de weldheid naar de Galamiezen. Ik heb afgelopen zomer heb ik de voetbalsupporters verkleed gezien. Wie vier als land, als voetbalsupporters verkleed, gewoon dat geeft aan dat we met z'n allen aan een einde raken. Als je hier dacht dat nou de wuppie, de welpie, de juichshirt en de oranje helm, dat we dan debiel genoeg worden. Nee, er is nu een juichkeep. Een juichkeep. En zo laat voor ons zien aan de weld, als supporters. Noem ik een voorbeeld aan de Poolse supporters. Die zijn allemaal gewoon verkleed als een paar mansen die voor niks een badkamer in elkaar plekken. Daar kent ze die een voorbeeld aan nemen. Nee, maar hier hebben een juichkeep. En natuurlijk hebben we daar van de snollebolletjes dan nodig als Den Haag niks deed om van links naar rechts, naar links, naar rechts te komen. Verzint verloren. En dan met een generatie die veel te pamperig werd opgevoed. Ik las een artikel over wie luxe kinderen tegenwoordig naar vakantiebestemmingen gebracht worden. Ik ben een kind van de jaren 70. Tegenwoordig werden de kinger in een kingerzitje met Isofix verveurd. Ik zeg, ik ben van de jaren 70. Wie houden geen Isofix? Wie houden geen kinger? Wie houden zelfs geen gordels? Dat wordt maar goed ook, want toen komen ze niet aan het vensterke. Want dat vensterke zingt zo wie het open om nog gat van zuurstof binnen te krijgen. Omdat namelijk per 100 kilometer voor in de auto 2 pekjes caballeros onder filter gerookt worden.
Navigatie, de kinderen werden er gewoon naartoe gebracht naar de vakantiebestemming zonder omring. Navigatie bestingen mij natuurlijk helemaal niet. Ik heb me nog herinneren, ik ging met papa en mama op vakantie naar Heldenpanningen. Ik heb ze bij Kreis München-Gladbach verteld dat we verkeerd zouden. En tegenwoordig werden de kinderen gewoon rustig gehouden met schermpjes achter in de auto. Vier kregen ze gewoon gereten. Of af en toe kreeg er een tweedehands versie van Tolstoy's Oorlog en Vrede toegeworpen. Daar hoef ik het maar mee te doen. Ik denk, beste mensen, we gaan met z'n allen gewoon naar de Galamise. We gaan met z'n allen platgezag naar de kloeten. En als het water dicht aan de lippen staat, heb ze verdomd weinig aan zwake knieën. Ik schreef in het plat, omdat ik het heel wichtig vind dat we dat ook vooral doen. En vuil doen en ook gaan proberen om daar aan te sluiten bij hoe een taal voor gebruikt wordt. Een taal, dat kent ze tegen uitdrukken, dat doen we ook allemaal. Maar om het dan nog op te schrijven, maakt dat die taal kan blijven leven en zich ook weer kan ontwikkelen. Brugstraat. Mijn ziel is uitgesleten wie de bedding van de baak. Mijn gedanken griesgrauw en onruig wie het water, het eeuwige water. Kapot gehouden door het vermollende groen verweerde muurrad. Daarna de asfalt blinkt van de Rijn. De Escherblaag zijn uitgeslagen. Kapot en pratsig. Het rad lukt mijn gedanken weer ronddrieën. De muurlisting vermalen ze. Verpulveren ze tot stubdeeltjes. De wink, de eeuwige wink, speelt met ze. Blies ze voet, maar in mij gruien ze weg. Genauw zo lang als wie stoel, het rad van mijn muulen lut ze drieënen. En het waterbis, het eeuwige water van mijn ziel. Vroeger wordt alles beter. En een spulmachine, dat hoeft niet. En een wijsmachine, dat hoeft niet. En een kleurentelevisie, dat hoeft niet. En een auto, dat hoeft niet. Veel vrije tijd, dat hoeft niet. En een computer, dat hoeft niet. Iedere dag stress, dat hoeft niet. Wat het vroeger niet hoeft, heeft het nu allemaal wel. Wordt dan vroeger alles beter, of is dat maar stomme kaal? Ik zou zo graag met dich. Ik woon lang genoeg alleen. Stong lang genoeg op eigen been. Maar nu werd het toch tijd dat ik alles uit de kast riet. En dat ik nu eens begin dat ik niet zonder dich ken. Want ik zou zo graag met dich een stukje wandelen gaan. De horen in de wind en pratsch onder de schoen. Door een holle weg, dan loop ver kort bij je. En schief ligt dan uit. Heel sticht mij op de bee. Ik zou zo graag met dich het tuifelke vertwieën. De uitgebreide kaart, jawel, dat smaakt nog meer. Want du bist mijn amuse, wie kerstjes leeg en wien. Proef ver van al dat goots, wil altijd biedig zien. Ik zou zo graag met dich, is dat geen goed idee? Gaan dansen in het park, zo lekker kort bij je. Een pas de deux vol passie. Het driedos overal, belofte voor de toekomst, dat ik dich leiden zal. Ik zou zo graag met dich, een avond gans alleen, zo samen op de bank, gezellig tegeneen. Nee, geen boek of televisie, doe kriebels mij gans zag. Die kriebels zitten door, het wordt een heel fijn nacht. Zich in plaats van sterren nog alleen het duister zien. Zwaartekracht weeg op mijn schouders en zag ik door de knie. Schemerlicht verhult de donkere grieze wolken in de loch. Maar wie hel dat ik ook los, ik ga niet weg, toch niet genoeg. Kracht.
te zwoer. Kom op, man, bied toch op het eind nog even door, dan is het klaar. Was het mijn hoofd? Kom en help ik door de nacht, totdat ik zelf voorbij gekraakt ken. Dan ben ik niet te horen. Dan ben ik het dikste van de mannen, is mij te weg en loop mij gewoon op mijn eigen pijn te staan. Want strak is als de zon kunt, de weg. Dat morgen te weer stond en gisteren begint het opnieuw van verwaan. Kom en help mij door de nacht, doe dat ik zelf op eigen kracht ken. Dan ben ik niet te horen. Dan ben ik het niks in van de mannen, je smeekt te weg. Ganz der Jahr in vier, der Innenstadt, durch jede Trümmerung,